Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor cultuur. En daarom zijn 2 mensen aangeschoven. Met wie heb ik het genoegen? Rietje van Dam. Welkom. En? Arco Willeboorts. Nou, geweldig dat jullie allebei de tijd gevonden hebben om hier te zijn. Rietje, kun je iets over jezelf vertellen? Ja, ik heb wel een passie voor cultuur en met name voor cultuur die in het Belfort in Sluis wordt georganiseerd. Ik ben chemicus van origine, dus het is niet in mijn opleiding of wat dan ook. Maar ik kom in de weekenden sinds 1976 in Zeeuws-Vlaanderen. En sinds december wordt het 11 jaar dat ik hier permanent woon. En ongeveer iets later dan die periode dat ik hier gekomen ben, ben ik betrokken bij de stichting Johan Hendrik van Dalen als voorzitter. Ik ben niet degene die de cultuur helemaal brengt. Het is een vrijwilligersorganisatie. Het zijn een enorme hoeveelheid vrijwilligers die dat doen, die hebben passie en die zorgen dat er gebeurt in het Belfort wat er gebeurt op het gebied van tentoonstellingen, muziek en literaire evenementen. En waar ben je geboren, Rietje? Ik ben geboren in Dordrecht. En gestudeerd in? Ik ben opgegroeid in Goeree-Overflakkee. Ik heb een middelbare school in Tilburg gedaan. Ik heb gestudeerd in Utrecht. Dus dat, in Utrecht? Ja. Oké, nou dankjewel. Harco, en jouw levensverhaal? Nou, dat gaat misschien wat ver. Dat kunnen we een uitzending mee vullen. Nee, ik ben ook import, zoals ze zeggen hier. Hoewel ik al heel lang hier woon. Hoe lang? Vanaf 1987, dus als ik dat goed uitreken, 32 jaar alweer. Ja. Het is heel snel gegaan. Ik kom ben wel een Zeeuw, kom van Walcheren, van Oost-Soeburg. Ik ben een paar straten verder geboren dan Danny Brind. Heb je ook nog tegen hem gevoeld? Nee. Genoeg Genoeg heb ik niet gehad. Hij ook niet trouwens. Maar ik ben in 1987 bij de gemeente Aardenburg gekomen. Dat was toen een kleine gemeente bij het Archeologisch Museum. Daarna bij de gemeente Sluis-Aardenburg en nu bij de gemeente Sluis. En ik hou me bezig met cultuur. Cultuur in de brede zin van het woord. Hoewel wel een accent op cultuurhistorie. Dus ik heb ook te maken met het Belfort, net als Rietje. En dat doe ik heel graag, want ik heb daar wel affiniteit mee met cultuurhistorie, met geschiedenis. En wij leven in een streek hier in West-Vlaanderen die barst van de cultuurhistorie. Ja, heb ik begrepen, ja. En eigenlijk nog veel te weinig bekend is. Dus Vandaar dat we jullie uitgenodigd hebben. Heel graag. Dus je bent beleidsmedewerker voor cultuur bij de gemeente en conservator van het museum, heb ik begrepen. Ja, zowel van het Belfort als van het Archeologisch Museum in Aardenburg. Oh ja, toen heb ik jou ook een keer gesproken daar in Aardenburg. Ja, klopt. Ja. Nou Rietje, heel veel vrijwilligers. Ik heb hier Soan Lan-I een keer gehad. Klopt. Ja. Vertel eens iets over Soan Lan-I, want ik heb begrepen dat 8 en 9 november ook iets te gebeuren staat. Ja, zeker. En dat is eigenlijk ook heel belangrijk. Er zijn bestuursleden die zich bezighouden met de cultuur in de vorm van de visuele kunst, de tentoonstellingen in de raadszaal of in de raadskelder. En dan de literaire zaken in de raadszaal is dat meestal. En het schrijvers in Sluis, dus het ruimte bieden aan schrijvers in het mooie en rustige Zeeuws-Vlaanderen om een plek te hebben waar ze een paar weken of tot een paar maanden in rust zich kunnen wijden aan het afmaken van een boek of het opdoen van ideeën of wat dan ook. En dat is een geweldige ervaring voor ons om al die gasten hier te hebben. Swan is degene die daar, het bestuurslid wat daarvoor verantwoordelijk is Arno Wolters. Swan is degene die heel veel doet voor het project Schrijvers in Sluis. Met name de gastvrijheid verlenen en de mensen ook introduceren, meenemen in Zeeuws-Vlaanderen en zorgen dat ze zich hier op hun gemak voelen. Dat is 1. En het tweede is, wat moeilijk is voor de stichting Johan Hendrik van Dalen, is jeugd te betrekken. En de koffieconcerten, dan is de jeugd gaat naar de disco op zaterdagavond. Die komen echt niet naar een koffieconcert op zondagochtend. Wij zijn ook jong geweest, hè? Zo is dat. En vervolgens, de tentoonstellingen in de raadskelder. Daar komt jong en oud, daar kun je heen gaan als je dat wil zien, hè, wat er
aan de hand is. Maar dan de literaire evenement. Hoe betrek je jeugd daarbij? Het is het minst bekende, eigenlijk het wat nieuwere activiteit. Met name ook door schrijvers in Sluis. Ja, en hoe maak je die literatuur nou geliefd? Dat kun je doen door bijvoorbeeld de schrijvers. We vragen een tegenprestatie. Dus altijd de bedoeling dat ze hier iets nalaten. Hè? Ja. En dat kan een verhaal zijn, dat kan een gedicht zijn. Het kan een lezing zijn op school. We werken veel samen met het Zwin College. En zo proberen we daar dan toch jeugd bij te betrekken. Ja, en 8 november is dan... Een methode is een dicté. Ja. Dictées in Nederland, dat is een kwestie van... Vroeger had je het groot dicté in december was dat. We hebben een volwassenen dicté ook georganiseerd. En dat heeft al een wat langere traditie. Voor jongeren is dat moeilijk, maar toch zou een dicté een methode zijn... Denkt vooral Swan, maar dat denk ik ook met haar. Maar het is een poging om met de scholen samen... in een soort competitieachtige manier kinderen te betrekken bij een jeugddicté. Ja, en het is gelukt, hè? Dat is gelukt. Dus ik ben althans, dat gaan we nog weten, dat gaan we meemaken op 9 november. Hè? Ja, nu zijn opnamen voor 9 november. Dus we gaan dat zien. Ja. Maar het lijkt me een heel mooi initiatief weer van Swan. Ja, dat is. En dat was haar droom. En het komt uit natuurlijk. Ja, het komt nou uit, ja. Dus dat is heel leuk. Goed, Arco, jij had vertellen iets over Belfort. Wat is een Belfort eigenlijk? Belfort is een bepaald type bouwwerk wat typisch is voor Vlaanderen, middeleeuws Vlaanderen. Hoewel er ook tegenwoordig nog wel Belforten gebouwd worden, ook in de 19e eeuw. Eigenlijk is een Belfort eigenlijk een toren. Hè. Wij duiden er het gebouw mee aan. Als we zeggen we gaan naar het Belfort van Sluis, dan bedoelen we natuurlijk niet we gaan naar de toren toe. Maar die naamsverandering heeft het wel gekregen, die betekenisverandering. Maar oorspronkelijk duidde het de toren aan. En die toren, daar hing een klok. Die klok werd gebruikt voor van alles. Werd gebruikt voor als er brand uitbrak, wanneer er wetten werden afgekondigd. Als er een markt begon, dan werd ook de klok geluid. Als er een leger in aantocht was en dat werd gedetecteerd, dan werd ook de klok geluid. Later is die klokkentoren gecombineerd met een gebouw, een openbaar gebouw. Dat kon zijn een bestuursgebouw. Een gebouw waar mensen ontvangen werden. En die dubbelfunctie, die is later als het ware vast geworden. En die betekenis heeft het nu gekregen. Dus als wij zeggen een Belfort. Een Belfort is een typisch Vlaams middeleeuws gebouw. Met verschillende functies. Militaire functie. Je kon vanaf de toren ver het land inzien. Om te kijken of de vijand in aantocht was. Maar het bestuur vergaderde daar ook. Het bestuur was ook tegelijkertijd de rechtbank. Dat is tegenwoordig natuurlijk anders, maar vroeger in de middeleeuwen was dat gezamenlijk. Het was ook een gevangenis, hè? Er was ook een gevangenis, dat zie je nog altijd in het Belfort. Is niet meer in gebruik, maar hij zou nog zomaar in gebruik kunnen worden genomen. Nou, we noemen geen namen, maar... Sterker, er staat zelfs een pijnbank. Die hebben we een aantal jaren geleden laten restaureren en als het ware weer klaar voor gebruik. Ja. Dus uit 1500. Nou, pas op, weet je. Geen vrijwilligers, hè? Heel belangrijk was ook het archief. Ja. In het archief werden allerlei rechten en privileges bewaard. En één kamer van het Belfort werd ook gebruikt om het archief te stallen. Dus het had toen in de middeleeuwen allerlei functies. Functies die je nu natuurlijk veel minder heeft. Bijvoorbeeld het gemeentearchief, dat is niet meer in het Belfort. Nee. Bestuur vergadert er nog wel altijd. In de raadzaal. In de raadzaal. We hebben er ook een VVV nu bij. Ja, laten we even, als iemand het Belfort wil bezoeken, dan meldt hij zich bij het VVV, het inspiratiepunt. Ja. En dan kunnen we dan een rondleiding krijgen of zelf rondlopen. Kun je even een kleine beschrijving geven hoe dat zo'n Belfort opgebouwd is? Als je naar beneden gaat, kom je in die kelder. En riet je dan die tentoonstellingen op. Ja. Nou, Marta Roelofs, die komt binnenkort, er worden ook concerten gegeven. Dat is in de raadzaal, hè? Oh, dat is in de raadzaal dan weer. Oké. Maar tentoonstellingen in de raadskelder, begrijp ik. Er is ook dan die pijnbank. En
Als je dan die staat niet op de tentoonstelling, hè? Nee, dat is apart, hè? Het is zo dat er 4 tentoonstellingen gehouden worden door de stichting Johan Hendrik van Dalen. Nou ja. 1 door de gemeente. De tentoonstellingen van de stichting hebben vooral te maken met kunst, moderne kunst. En de tentoonstelling van de gemeente, dat heeft een wat meer historisch karakter. Oké. En als we dan zo de verschillende verdiepingen bekijken, kun je dan even kort beschrijven hoe dat ze eruit zien? Het is net onder de begane grond ligt de raadskelder. Ja. Ik moet wel zeggen, dat is eigenlijk het enige authentieke ook van het Belfort. Hè, want wat boven de grond is, dat is in de oorlog verwoest. Dat is weer wederopbouw. 1944 gebombardeerd. 1944 gebombardeerd, in 1960 is het weer geopend. Ja. Hè, maar het is wel teruggerestaureerd naar hoe het vroeger was. Ja. Hè, dus het is niet zo dat we nou in een nep Belfort of zo zitten. Hè, dat is niet het geval. Maar de eerste laag is inderdaad de raadskelder. De tweede laag is net boven de bebouwde kom, boven de begane grond, de raadzaal. Met een hal en ook een bordes van de buitenkant. Dan heb je een derde zaal, een derde laag, dat is gewijd aan stadsgeschiedenis. Dat is een museum. Ook de burgemeesterskamer, een soort mini-raadzaal. Ja. En daar boven heb je weer een laag, dat is gewijd aan de bekendste sluizenaars, Johan Hendrik van Dalen uiteraard. En daarna heb je nog een laag, dat is een zolder voor opslag. En ook nog de toren zelf natuurlijk. Met een carillon erin. Met het carillon. Van meneer Hamelink, die geeft daar concerten. Piet Hamelink, onze stadsbijaardier. Ja, Ja. nou helemaal goed. En dan zijn we weer bij Jan Hendrik van Dalen. Ja. Ja, Franka Treur. Laten we daar eens eventjes... Dat was onze eerste schrijver in Sluis. Ja. En zij heeft een geweldig... zij is natuurlijk een bekende schrijver. En bovendien een Zeeuwse schrijfster. En zij... het is natuurlijk extra aandacht aan haar besteed. Omdat ze de eerste schrijver in residentie was. En dat schrijvers in Sluis, die schrijvers in residentie hier... dat is een initiatief geweest van Eberhard van der Laan. En Uit Amsterdam. Uit Amsterdam, de burgemeester van Amsterdam. En daar hebben jullie een... En dat is, die heeft naar de krimpgebieden heeft hij een stedenband gemaakt. Zo met, wat hebben we aan elkaar als grote stad en wat kunnen we van elkaar leren? En er zijn allerlei uitwisselingen, ik weet niet precies wat allemaal. Ik geloof ook de brandweer en dat er zaken uitgewisseld zijn. Maar er waren 3 krimpgebieden waarmee die band was. Noordoost-Groningen, Zuid-Limburg en Zeeuws-Vlaanderen. West-Vlaanderen. En een van de initiatieven was schrijvers in residentie. En dat loopt nog steeds, gesteund door de provincie. Want residenties kosten geld en de schrijvers worden gratis ontvangen. Maar... we vragen wel een tegenprestatie en dat is ook geen enkel probleem. Dat geven ze ook graag. Nou, en Franka Treur was de eerste die hier kwam. Nou, daar hebben we een film van. Dat is heel leuk. Van haar optreden in haar tegenprestatie. Ja, oké, laten we even kijken. Wat is je verwachting voor vanavond? Nou, ik ben eigenlijk in alle openheid hier gekomen. Het leuke vind ik vanavond, en ik ben heel benieuwd wat eruit komt, dat iemand uit een hele andere setting hier een aantal weken is geweest. Heeft genoten zeg maar, van de stilte en het landschap, maar ook de ruigheid en de wijsheid. En wat ik heel erg benieuwd naar ben, is hoe dat dan vertaald wordt. De zon laat zich niet zien, maar de wandeling verloopt naar wens. Ze kennen de route. Elk voorjaar logeren ze een week in de natte pij in Groede. Ze eten bij Den Engel. Ze kennen de eigenaar. Bij Den Engel kwamen ze al toen daar nog een bakker zat. Vrijdags gaan ze naar de markt in Sluis. Bij het notenkraam kopen ze een pond macadamia's. De Zeeuws-Vlaamse kust herkent hun voetstappen. In de herhaling ligt voor hun het geluk. Waarom maakt Sluis en West-Zeeuws-Vlaanderen zo geschikt voor schrijvers om hier te resideren? Nou, ik denk dat je als schrijver, en ik spreek een beetje uit ervaring, ik ben zelf ook amateurschrijver.
Je hebt daar rust nodig in je hoofd. En ik denk dat als je ergens in de Randstad schrijver bent, dat er erg veel is wat je af zou kunnen leiden. Je hoort vaak schrijvers zeggen, ik heb een apart kamertje, ik heb het raam ongeveer geblindeerd, want ik wil die rust hebben, hè, hierin. Nou, als je hier gewoon leeft, dan kun je op verschillende plekken, op heel veel plekken eigenlijk, je rust wel krijgen. Hoe was het vanavond? Ja, ik vond het heel geanimeerd. Het duurde eventjes, maar dat past ook wel bij de mensen van hier. Er kwamen de eerste 2-3 keer, toen er gevraagd werd om vragen, kwam er geen reactie. Maar na het verhaal wat Franka Treur heeft geschreven, met onze streek in de hoofdrol, ja, toen brandde het echt los. Dat was denk ik toch een moment van herkenning bij heel veel mensen. Het was ook een humoristisch verhaal, dat heel goed viel. En toen gingen de vingers naar boven en er werden veel vragen gesteld. Ja, ik vond het interessant van begin tot einde. Ja, we zagen de toenmalige wethouder. Hè? En Franka Treur natuurlijk. Het boek is ook verfilmd, hè? Dorstvloer van confetti. Dat is verfilmd, ja. Ja, en het leuke ervan is, ik heb in die film meegespeeld. Oh ja? Als figurant. Ja, maar ik ben niet te zien, alleen de trui die ik aan heb. Tijdens de weergave. Waarom niet de hoofdrol, Jan? Nee, die was voor iemand anders weggelegd. Okay. Ja. Goed, nou nog iets over het gebouw. Het is het enige Belfort in Nederland. Ja. Hoeveel zijn er ongeveer in België, denk je? Ik weet het niet precies, maar ze zijn overigens niet alleen in België, ook in Noord-Frankrijk. Dat vroeger ook behoorde tot graafschap Vlaanderen. Want Vlaanderen, zoals het in de middeleeuwen was, dat is eigenlijk nu verdeeld over 3 landen. Nederland, België en Noord-Frankrijk. Ja. Ik denk dat er ongeveer 40 Belforten zijn, in allerlei soorten en maten overigens hoor. Je hebt ook kerkbelforten, je hebt wereldlijke Belforten zoals onze Belfort. Je hebt Belforten al uit de 12e eeuw, maar je hebt er ook uit de 19e eeuw. Ja. Maar het enige in Nederland dat nog steeds bestaat, dat is Sluis. Mooi hè? En zoals ik zei, dat heeft niet veel gescheeld of ons Belfort was ook verdwenen. Het was verwoest en toch is het dan weer gebouwd. Het was overigens niet de eerste keer, want het is een aantal keren verwoest. Ja. Maar het is altijd wel teruggerestaureerd naar zoals het oorspronkelijk was in de middeleeuwen. Oké. Even terug naar de stichting. Zijn er nog dingen die we willen vertellen, Rietje? Of gaan we naar de film over Karen Giphart? Nou, weet je, je moet gewoon komen kijken in het Belfort naar de tentoonstellingen, naar de lezingen, naar luisteren naar de koffieconcerten. Het zijn hele goede artiesten die er komen. Het is echt hoge kwaliteit. En kijk op de website. Via de website van het Belfort kun je naar de stichting Johan Hendrik van Dalen. En daar staat het programma. En we willen ook heel graag, als je wil, de nieuwsbrief toesturen. Geef je op. Dat kan allemaal via de site van het Belfort. Doorklikkend naar stichting Johan Hendrik van Dalen. Prachtig. En het is echt ontzettend leuk. En als er nog mensen zijn die vrijwilliger willen worden, die mee willen doen en die mee willen genieten van het bezig zijn in het Belfort, is echt geweldig. En wat er gebeurt is zo leuk. Dus zoveel mogelijk mensen daar deel van laten zijn. Nou, dus nou het moment aangekomen, denk ik dat we weer eventjes naar Karen Giphart kijken. Hè? Ja. Zwinschrijfsel. Ik ben een schor, denk ik, als ik mezelf van metaforen. Of een zwinnenbloemen, maar dat is verwarrend. Deze lamsoor kun je niet eten, ik ben te taai. Ik ben een struisvogel, weet ik. Met mijn kop in het zand staar ik uren in het niet willen weten, het niet weten hoe, tot zonsondergang. Een tureluur word ik met al mijn gedraai en geëp, met alle zorg over geld en de zin des leven. Maar hier kom ik tot rust, ga ik broeden op een springtij aan gedachten. Ik wil een doornbes zijn in de duinen, tegen de griep der machteloosheid, tegen de storm van eenzaamheid, tegen de verslibbing van de vaten en het hart, van mezelf en mijn medemens.
En hier in Sluis ontdekte ik dat ik het Belfort ben. Alleen ik kan mijn toren beklimmen, alleen ik kan mijn bellen laten klinken. Hier in Sluis vond ik mijn stem. Nou, prachtige opnames, hè? Zag je die met die wind, dat schuim en zo? Zo en dan... mooi, hè? Mooi, hè? Ja, prachtig. Ja. Arco, ik denk dat we nog één ding vergeten zijn. Of niet vergeten, maar misschien toch even duiden. Het museum. Ja, er valt natuurlijk heel veel te vertellen over het Belfort, maar dat wil ik nog wel even vermelden. Hè. Het is niet alleen van buiten mooi en te bezichtigen, maar het is ook van binnen imposant. Hè. Mooie raadzaal, mooie burgemeesterskamer en 2 mooie zalen gewijd aan de stadsgeschiedenis van Sluis, vanaf de middeleeuwen tot nu. En ook over Johan Hendrik van Dale. En niet alleen op de traditionele manier, hè, met tekst en afbeeldingen, ook natuurlijk, en ook voorwerpen, hè, maar ook in een soort mini-bioscoopjes. Hè. We hebben ook documentaires gemaakt en films. En die kun je ook bezichtigen in het Belfort. Dat is hartstikke leuk, hartstikke interessant. En de laatste vraag. Ik heb een keer een PowerPoint-presentatie mogen genieten van jou. Ik meen in 2013. Doe je ook op aanvraag presentaties, bijvoorbeeld voor een instantie die dat wil? Ja, dat kan. Maar met mate waarschijnlijk. Nou ja, dat ligt er wel een beetje aan. Want het is, als het te combineren valt natuurlijk met werk. Er is altijd heel veel werk. Maar als jij dat vraagt, doe dat direct, Jan. Oh. Dus, maar iedereen hoor, die belangstelling heeft voor het Belfort is van harte welkom. Dus, ja. En het was ook leuk met RTV Geldermond. Wij mochten de verkiezingen verslaan vanuit de raadzaal. En ik mocht dan ook de burgemeester interviewen en zo. Ja. Leuke samenwerking in met alles. Ja, dat is ook wel het bijzondere aan het Belfort. Het is niet alleen een museum, het is niet alleen een oud gebouw, hè, maar er gebeurt van alles. Hè. Tentoonstellingen, huwelijken worden gesloten, raadsvergaderingen worden er gehouden, lezingen worden gehouden, openingen en zo. Dus het is echt een dynamisch gebouw, hoe oud het ook is. En dynamische mensen erin. Absoluut. Zullen we het daarbij mee afronden? Oké. Goed, beste kijkers, dit was het weer een nieuwe aflevering van Scheldemondig. We hebben alles laten passeren, denk ik, van de stichting Johan Hendrik van Dale en het Belfort. Nou, hartelijk dank voor jullie komst. Graag gedaan. Ik vond het heel leuk om te doen. Ik ook. Oké, nou daar doen we het allemaal voor. Jan. En voor de kijkers. Hè? Nou.